Juist mensen die extra zorg nodig hebben, dreigen de dupe te worden van bezuinigingsmaatregelen van het kabinet. Er is minder geld voor de zorg en dat gaat de doelgroep volgend jaar merken. Een groep Apeldoorners trok daarom afgelopen donderdag naar Den Haag om te protesteren tegen de plannen van het kabinet. In de wijk Groot Zonnehoeve staat Ons Huis. Hier wonen gehandicapte jongeren samen in een woonzorgwoning. Ze kunnen zich met een beetje hulp redelijk goed redden. Maar als de plannen van het kabinet doorgaan, zal het leven van de kinderen behoorlijk veranderen. Er zijn voor de hele groep bewoners in dit huis een aantal uren geïndiceerd. Nou, als je dan per bewoner uren gaat inleveren en je doet dat maal 6, betekent dat heel wat geld, dus heel wat uren minder inzet. Dat betekent dus dat je bepaalde dingen gewoon weg moet weglaten. En niet alleen de kinderen van Groot Zonnehoeve, maar ook andere hulpbehoevende groepen uit de samenleving zullen hard getroffen worden door de plannen van het kabinet. Het gaat met name om de groep ouderen in de samenleving die op dit moment uren hebben in de week dat ze dus hulp krijgen van mensen die daarvoor ingehuurd worden. Nou, die uren vallen waarschijnlijk weg en er zal een nadrukkelijk beroep gedaan worden op vrijwilligers. Maar die vrijwilligers, die zijn ook spaarzaam. Daarom trokken ouders, kinderen en verzorgers van Groot Zonnehoeve afgelopen donderdag naar het Binnenhof in Den Haag. Om daar te protesteren bij de Tweede Kamer. Of het protest ook echt iets uithaalt, zal de toekomst leren. Op 3 december is er een debat over de plannen van het kabinet.